geboren ben, voor ik de mensen ken. Daar is mijn Grengeland, door aan de waterkant. Voor ieder wonen, en die ongedachten, de ziel van elke joen uit. Binze Rings was kapitein op een visserskotter. Nu is hij pro deo ambassadeur van Zoutkamp. Dit is de mooiste plek van de wereld. Het zit weer nu naar het Prins, heerlijk. Heerlijk toch? En wat moet je nu nog meer begeven? Dit is je alles. Dan ben je rijk. Ik ben miljonair. Ja, niet financieel, maar in mijn eigen leven. Ik ben miljonair. Ik ben gelukkig. Ik woon in de mooiste streek van Nederland. Tenminste, dat vind ik persoonlijk. Dit is de mooiste streek van Nederland. En wat wil ik nu nog meer dan? Ja. Gaat u wel eens op vakantie? Nee, maar hoe je weet, ik ook niet. Ik wil niet op vakantie. U bent nog nooit op vakantie geweest? Nee. Ik heb hier vakantie, ja. Hoe moet ik nou heen gewoon om mooi te krijgen als hier? De bakker heb ik hier, ik ben een kroeg, ik kan een flesje bier kopen. Er is hier van alles. Ik hoef niet weg met vakantie. Meersmaakte beestjes, hè? Wat zegt u? Meersmaakte beestjes. Meersmaakte beestjes? Oormerken niet. Ja, ze hebben ze te bedermen, denk ik toch. En door stukken grote flappers en met een rode stukje nergens op. Idioot, ambtenaren. Oormerken. Ambtenaren? Ja, dat komt van ambtenaren, hè. Oormerk, want dat is een deur doorheen hebben. Dat kent een verdamme allemaal in dat koe is. Waarom moet je denken dat ze nodig een oormerk hebben? Dat is toch geen enkele zin. Ze weet niet wat er de beest er is. Ze is geregistreerd. Nou, dat gaat voor registratie. Nou, ik zei jongens straks ook wel lopen met nummer in het oor. Voor registratie. Zit me nou al met. Ik heb een Sofie nummer. Ik weet niet eens wat er is. Ik heb een fiscaal nummer. Wat maakt met die stront door? Ik heb mijn huisnummer, hoor. Dat zal dan nog wel worden, dat je me nog niet zo zegt. Maar in vrede nog met Sophie-nummer dan. Mok hem met. Je kan zo mooi weten op deze wereld. Als iedereen zich moet niet te veel met anderen bemoeien, dan is er niks in de hand. De bemoeizucht, bah! Doodzwijk worden, man. Ja. Bent u getrouwd geweest? 33 jaar in een uur. 33 jaar in één uur? Ja. Ja. Ik ben 20 oktober 1947... getrouwd, 's middags om 2:30. Ik ben 20 oktober 1980 gescheiden, 's middags om 3:30. Met 33 jaar en uur ben ik getrouwd geweest. Ja. Enfin. Je moet er nog om lachen, een beetje. Maar ik heb er wel spijt van. Wel spijt van? Ja. Tuurlijk. Ja. U bent weggelopen? Ik heb ontslag gekregen. U hebt ontslag gekregen? Ik heb eerlijk ontslag gekregen. Maar moeders, ja, die gaf de bruid eraan, ze had een groot gelijk ook. Ja? Ja, een vreemde pia's, hè. Was u een beetje ondeugend? Ja. Ja, vooruit maar. Dat hoeft ook apart, laat maar. Ja. Maar u heeft er wel een beetje spijt van? Ja, ja, kijk, we staan ergens in de buik. Je mag je naasten niet begeren, hè. Had ik maar één deur verder gewoon, dan had ik de naaste niet gehad, hè, maar ik ben bij de buurvrouw op staat ben. Dus dat was wel mijn naaste. Ik had twee deuren verder moeten gewoon, dan had mijn naaste niet geweest en dan had er ook niks gebeurd, hè. Maar nu woont u weer helemaal alleen, hè? Ja, ja, met mijn hond en kat, hè. Met een hond en een kat? Ja, twee katten ook, ja. En ik leef als een vorst. Het is wel een bende. Maar u leeft als een vorst? Nou, en af en toe draai ik het bandje van Edoestalers, hè. Die vrouwen stonden en die sloos geraden. Als ze deur uit, meer wordt dat een strop. Mami twintje, mami twintje, ja dan is ik nooit in. Er is altijd die verdorie voor mij. Die wijkschil de boom, die komt er slecht op. En de spullen vrij alweer een strop. Maar mooi. Nee, dat komt er mooi. Zij was vast niet van hun team.
kon ze zo paar liever heen. In het lutje moest je achter die. De kinderen waren al aan de deur. Ik dacht van ze ook nog op de osterie. En was die dan ze doven vrouwen. In wie ze zouden worden gezien. Het heeft nog nooit zo nieuw geweest. Heb het nog nooit zo lang geweest. Al het weer al die welgeleerd. Zie hij alleen in haar avond. En moet er middag in een toer. Wie ze me dan al door gaan varen. En pas om elkens stiet die oer. Dan lopen ze daar in december. Kreeg op het zomer zo benauwd. Zien dat gebrengt om weer ons nachten. Omdat ze het eigenlijk nooit vertrouwt. En aan de doos is overleden. Ze heeft me verdolske zo bedoeld. Misschien was beter aan de zon weg. Dan breng ik later wat ze doet. De dode dingen uit kunt zeggen. Sorry. Dan bouw de woorden weer verliefd. Ze rusten zacht door op het kerkhof. Vlak bij het hoeske achter wie. Het heeft nog nooit zo donker geweest. Op het weer al diep wel weer lief. Hoe hè? Het heeft nog nooit zo donker geweest. Op het weer al diep wel weer lief. Elke keer de jongen weer het gegeven. Waarom luister je er eigenlijk naar? Hè? Maar iedere keer heb ik weer trokken in. Waarom luister ik trokken in? Elke keer heb ik weer trokken in. Mooi, hè? Ja, fantastisch mooi. Prachtig. Ja, oh, de man is overleden. Jammer. Jammer. Dan komt Zoutkamp. Hij gaat over Zoutkamp naar Stadtouw. Maar laat die gitaar in tuur. Ja. Hij zei, was voor eerst geen en het is een gevaar op de vrije kuur. Hij is een zunige en hij gaat als een bischop te keer. Maar als postcamping zijn op een dag valt, dan juk man de kus. Waar hebben wij hier toch wat in Zoutkamp? Ja, mooi, hè? Doe eens hier ook niet weg, hè? Kent u elkaar al lang? Ja. Ja. Leuk, zo kent wel om. Leuk genoeg. Maar wie blind vriend? Ja, wie blind vriend. U bent altijd visser geweest, hè? Nou, nee, dat altijd, maar wel lang, ja. Wel lang? Wel lang. Waarop heeft u gevist? Oh, eerst garnalen. Garnalen. Begin. En later op een Noordzeekotter. In. Wat beroepen.
was het allermooiste wat er was. Dat is het einde. Dat is een beroep. Dat is zo machtig mooi dat... Ja? Ja, dat kan, dat, als je, dat kan je niet uitleggen, dat moet je meegemaakt hebben. Dat kan je niet onder woord brengen. Als je dat niet meemaakt hebt, dan ja, dat kan je dat moet je voelen. Maar waarom is visser zijn zo'n mooi beroep? Nou, punt 1. Als je s'nachts van de deur gaat, ben je van het gezuik van je vrouw af. Dat begint al. Je hebt geen last van politieagenten. Toen nog niet. En je bent een groep aan boord, je bent vriend, je bent elkaar nodig, dat is gewoon een mooi beroep. Toen hij voor de laatste keer ging varen, hè? Ja. Nee, de laatste reis naar huis. De laatste reis naar huis? Ja. Ik heb mijn laarzen uitgetrokken, heb ik overboord geschopt, mijn oliekleren en alles. En ik heb de vuist omhoog gedaan en ik zei, verdomde Noordzee, je ziet me nooit weer. En ik ben er ook nooit meer geweest. Ik was er een beetje zat van. Ik heb alles overboord gepleurd. Laarzen, de kleren? Ja, de kleren in de laarzen. Ik zie, weg maar. Ik zie, gegroet Noordzee, je ziet mij niet weer. Gebeurd. Ik ben er ook nooit weer geweest. Terwijl je toch met zoveel plezier visser bent geweest. Ja, maar dan kreeg je al die bepalingen. Die kreeg, dit mocht niet meer, dat mocht niet meer. Ik zie, dat hoeft van mij niet. Nee. Er was geen, er werd geen, het was een vrij beroep. Het is nog niet meer. Die imbecielen in Den Haag, die willen regelen wat we nog wel en wat we niet mogen. He? Quotering, je mag geen scholletje vangen, je mag geen dit niet vangen, je mag dat niet vangen. Wat hebben we dan die flauwekul? Een visserman is wel zo verstandig, die weet zelf wel wat hij doet. Daar heeft hij iemand uit Den Haag niet voor nodig? Nee, zeer beslist niet, nee. Nee. Genoeg is al wat er zijn. Ja, het enige zout water wat ze hebben gezien toen ze vroeger nog in hun broek stonden te plassen. Dat is het enige zout water wat ze ooit gezien hebben. Die konden. Bah! Bent u wel eens overboord geslagen? Ja, kijk wel uit, ik ken die zwem. Ik was er ook niet om te zwemmen, ik was er om te vissen hoor. Ja. U kunt niet zwemmen? Ik ken die zwem. Hoe lang bent u visser geweest? Oh, ik denk van... Een beetje vet, een kleine 40 jaar denk ik, joh, 34 jaar. 40 jaar op zee en niet kunnen zwemmen? Nee, die kan je beter niet kennen. Oh nee? Maar, ja, in een hele gunstige omstandigheden wel. Maar stel nou eens voor dat je een potdik vermist, s'nachts overboord gaat. En dan kunnen ze je niet weer van, dan kan je zwemmen. Dan heb je 2 uur werk en dan verzuip je toch. Dan kan je beter niet kennen, beter in 3 minuten af. Zo simpel is dat, kan je beter niet kennen. We vliegen hier, kan ik ook niet vliegen. Waarom moet een visser maar dan wel voor zwemmen kunnen? Hij was een vliegen hier zien. Vliegen ik nog nooit. Zo simpel werkt dat. Het is net trap van avontuur, Simon. Trap van avontuur. Als dat ding draait, in je nummer is het toevallig nou, dan heb je iemand te melden. Zo simpel is dat. Dan word je geroepen. Ja. Ja. Maar, denkt u dat er na de dood nog iets is? Niks. Niks? Nee, absoluut niet. Ja, ik ben, maar dat is ook de kwestie, dat we het wel eens niet met elkaar eens zijn. Ja. Maar, u gelooft dat er een God is? Ja, ja. Hier. Ja. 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 Ik absoluut niet. Gelooft u dan misschien in reïncarnatie, dat u weer terugkomt? Oh, geen daal, nee. Ook niet? Nee, natuurlijk niet. Als gebeurd is, dan is gebeurd. U zou niet willen terugkomen als iets anders? Als vleermuis. Als vleermuis? Ja, dan wil ik de wereld nog eens een keer op mijn kop bekijken. Ik ga ook aan de bal gaan en dan zit ik de wereld op zijn kop te bekijken. En dat hoeft van mij. Nee, het hoeft van mij niet meer. Hey, toen ik geboren ben, was mijn moeder baas. Toen moest ik naar school, was de meesterbaas in de juffrouw. Toen moest ik aan het werk, was de baasbaas. Toen ik soldaat werd, was de officierbaas. Toen ik getrouwd ben, was de vrouwbaas. En ik heb nu de leeftijd, ik ben zelf baas. Ik trek me nergens meer van en ik doe nou wat ik wil. Ja, tenminste, in het redelijke, ook wel eens niet onredelijke, maar ik... En als je nou nog wel op deze wereld terugkomt, dan krijg ik dat gedonder nog een keer. Nou, het hoeft van mij niet. Nee, ik heb basis genoeg gehad in mijn leven. Nou, misschien dat ik nog een keer bij de grote baas kom. Zou kunnen. Nou, dat zien we dan wel. Ja. En, mocht een hemel winnen,
dan neem hij en ik altijd een steentje voor. Want Petrus die staat bij de poort, zeg maar, en wij zijn visserman geweest en Petrus ook. Dus zijn we oude collega laat ons er even in en dan laat hij ons door, hoor. Of nee, zijn moeder. Ja, maar dat weet ik niet. Ik reken erop. Ja. Ik gok erop. Ik reken er ook een beetje op, man. Hé, oude collega, laat ons er even in, hoor.